Mijn winkel, ik zal je even voorstellen, dat is een outlet babywinkel eigenlijk. Ik ben tweede generatie. Dus ik heb dat overgenomen van mijn ouders en een beetje gemoderniseerd uiteraard. Wij kopen allemaal spullen in 3 categorieën. Wij kopen in outlet, dat is echt puur overschotten en stokverkopen en al kleurtjes en krasjes, zo van die dingen. We hebben exclusieve dingen, dus de enigste dat in België dat merk mogen verkopen, waar dat de prijzen dan goed van zijn. En we hebben gewoon een nieuwe collectie, maar per palet aankopen, waar de prijzen dan ook heel goed zijn. Dus we zien echt wel naar prijs, heel prijsbewust. Ik ga nooit iets pakken dat te duur of overprijsd gaat zijn. Dus dat is eigenlijk ons concept van de winkel en de webshop uiteraard ook. Ik denk dat de zaak nu ongeveer 35 jaar, dus ik denk dat we over de 35 jaar nu zijn ongeveer gegaan. Maar ik ben tweede generatie. Ik zelf ben er nu al 11 jaar in. Ja. De webshop bestaat nu, als ik het mij niet vergis, ik moet even denken, hè. 3, 4 jaar, denk ik. Debbie, weet jij nog hoe lang dat geleden is? 5 jaar, denk ik. Ja, ik kan dat opzoeken, ik weet het niet van buiten. Ik denk een jaar of 4, 5. Maar het duurt meestal toch wel 2 jaar voordat je een webshop fatsoenlijk opgestart is. En het is eigenlijk om de laatste jaren dat het echt volledig opstartend is. Ik ben oorspronkelijk met een website begonnen. Maar een website zeg ik dat het echt zo gewoon informatief is. Dan zagen de mensen gewoon van, om dat uur zijn we open, om dat uur zijn we gesloten, daar is dat, er is. En eigenlijk kun je dat gewoon in een Google ook vinden, want in Google komt dat er eigenlijk ook op. Dus je merkte dat dat geen meerwaarde was. En daarom dat ik dan besloten heb, ik ga de webshop doen, want dan kan ik effectief een meerwaarde creëren, laten zien wat voor producten dat ik heb, waardoor dat je dan meer klanten trekt. Ik ben gelanceerd op Facebook, ik heb dan al een Facebook dingen dat al wel niet super groot, maar al wel wat cliënteel had. Ik heb dat daarop gelanceerd en dan ben ik eigenlijk de domeinnaam op de kaartjes gaan zetten. Heel veel hier in de winkel beginnen promoten en dan op Google. Ik zie dat mijn webshop hoog genoeg staan, dus daar hebben we wel budget achter zitten, want je merkt ook wel als je achter Google geen budget hebt zitten, dat je eigenlijk te laag komt, dus dat is wel absoluut noodzaak. Ik besteed dat uit omdat ik er geen tijd voor heb om die Google in dood te halen. Het is heel veel werk. Dus we hebben er echt wel een budget voor neergeteld om zoveel per jaar uit te geven om aan de Google te laten werken, zodat iemand anders dat voor ons doet. Eigenlijk kan ik dat ook wel zelf en dat is goedkoper, maar dat vergt gewoon heel veel tijd en dat heb ik niet. Misschien ook wel nog een leuke tip. Een blog zorgt ervoor dat uw webshop 20 keer hoger komt te staan. Dat is echt ongelooflijk. Dat moet geen blog zijn waar ze op kunnen reageren. Maar als je maandelijks of 2 maandelijks, of als je dat wilt inbrengen elke week, gewoon een klein blogtekstje schrijft en dat staat op je webshop, je merkt dat de mensen dan veel geïnteresseerd zijn in je website, waardoor ze veel sneller gaan aankopen. Ik denk dat ik bijna kan zeggen dat van bezoek verdubbeld is sinds dat mijn blog erop staat. Ik heb op dit moment alleen nog maar overschrijvingbetaling. En ik merk ook wel, daar ben ik ook wel mee bezig, dat als je direct kunt laten betalen, eigenlijk bijvoorbeeld door Ideal of zo, op je website, dat het veel sneller gaat en de mensen veel meer overtuigt. Dus daar kun je je dingen wel verhogen, maar dat is wel een investering, want dan moet je effectief wel een deel afgeven. En er zijn zoveel verschillende formules en zoveel verschillende firma's dat aanbieden, dat dat ook zeker een week een job is van uitpluizen wie is nu goed voor u. Ja, als je een webshop lanceert, is het eigenlijk heel belangrijk om je website zo simplistisch mogelijk te houden. Niet te veel tekst. Hoe meer tekst, hoe lager dat je op Google komt soms ook. Dus je moet zien dat je echt wel een duidelijke tekst hebt. Ik zeg maar bijvoorbeeld, als je een artikel hebt, doe daar geen hele waslijst van wat je ermee kunt doen. Want je merkt dat mensen vaak afhaken aan de 4e lijn of zo. En ze kopen sneller als het één duidelijke tekst is en over heel de lijn van de website alle artikelen ongeveer hetzelfde model eigenlijk van tekst op start hebben.